Maar liefst 3 voorstellingen voerden de dansers van Jansen Dansen en Sporten afgelopen weekend op. In de Schouwburg verschenen zo'n 300 dansers op de bühne. We hebben echt genoten. Het was echt een topweekend. Kindjes hebben gestraald en alle dansers hebben sowieso gestraald. Maar ja, het is mooi om bij iedereen die lach op het gezicht te zien. Ja, en dat vergt natuurlijk heel wat voorbereiding. Ja, zeker. We zijn wel echt wel een lange tijd mee bezig geweest. Maar ja, als dan het eindresultaat er staat, dan ja, geniet je ervan. Heel veel meiden, maar ik zag er ook een aantal jongens voorbij komen. Zeker, we hadden 25 jongens die meededen, dus dat is een mooie groep. En we zijn echt ook allemaal verspreid tussen de leeftijden 2 tot, ja, wat was de oudste? 18. Dus ja, dat is mooi om te zien. Voor de shows, het was een en al zenuwen achter de coulissen. Ja, maar goed, daar hoort wel bij. En als ze dan echt voor het echtje mogen gaan dansen, ja, dan zijn die kriebeltjes in de buik altijd goed, want dan doen ze extra goed hun best. Ja, en je had voor een thema gekozen, Festival van het Leven. Waarom dit thema? Omdat we wilden laten zien wat er eigenlijk allemaal in het leven voorbij kan komen. Lach en een traan. En dat hebben we denk ik goed laten zien. Nou, we hebben bijvoorbeeld een liedje gehad over papa. We hadden een van de dansers waar de vader helaas afgelopen december van was overleden. En daar hebben we echt wel een mooie eerbetoon aan gegeven. Maar ook laten zien dat er vrolijkheid kan zijn. Dat we de liefde kunnen vieren. Dus dat hebben we mooi zo allemaal samengebracht. Ja, want dat was echt de traan in de voorstelling, maar er was ook heel veel vreugde en liefde. Ja, zeker. Ja, met dans kun je natuurlijk eigenlijk alles laten zien. Dus dat hebben we op deze manier vormgegeven. Die dans en ik vlieg, draai ik met de wind mee en ik zing. Het gaat echt van het kinderdansen, moderne dans, hip-hop, show. Dus we hebben echt alle genres of dansstijlen die we hebben we ook echt laten zien in de voorstelling. En dat kwam ook tot uitdrukking in de nummers die jullie gekozen hebben. Ja, zeker. Ja. Natuurlijk bij de allerkleinste dan ga je wat meer richting de kinderliedjes. En bij de volwassenen hebben we gewoon echt ook wel mooie shownummers laten zien, maar ook wel echt nummers die raken. Ja, de voorstellingen zitten erop. Hoe waren de reacties van het publiek, van de ouders, van de kinderen? Ja, alleen maar lof. Superleuk. Echt alleen maar mooie reacties gehad. Dus daar ben ik zeer dankbaar voor.